mooi voort. Maar ja. Eerst kijken waar het doorheen past. Waar zijn jullie mee bezig? Met vlechten. En wat is nou heel mooi? Wat is nou het mooiste hieraan? Dat je daarna gewoon een dichte hut kan bouwen en dat die niet zo open is. Ja, dat die niet zo nat is. Ja. Niet zo nat, maar volgens mij kan de regen nog wel naar binnen. Maar ja, maar later misschien niet. Maar je bent druk dwaande, maar hoe gaat het? Goed. Ja, wat vind je het wel mooi? Ja, En waarom vind je het zo mooi? weet ik net. Maar je vindt mij met ook wel mooi. Het is hartstikke mooi. We zijn mooi 10 jaar lekker aan het bouwen en maar te zien wat een mooie hut dit al is. Ik denk dat wij hier wel kunnen kamperen vannacht. Hopelijk bloot het dan wel droog, hè? Nou ja, Wemke die maakt het dak, al die bladen. En ik ben hier aan het vlechten, dus een goed team te hebben. Laat het even zien hoe dat is. Nou, ik zet mijn best doen. We gaan van Rijn naar Leert. En maar we even naar botten toe. En dan gaan we hier even heen. Oh. Nou, daar hebben we het zo wat leerd. En dan had het er mooi tussen terug. En dan dacht Wemke de bladen erop. En dan komt al een heel eind.